Vandaag is vrijdag. In Den Haag een hele bijzondere dag. Want vandaag vieren wij in de raadzaal iets verderop. Nou heten wij heel veel mensen welkom omdat ze Nederlanders zijn geworden. Elke week om 2:30 naturaliseren we nogal wat mensen. Uit de hele wereld zo'n beetje. Die gekozen hebben om in Nederland te blijven. En die gekozen hebben voor deze stad. En vandaag toevallig had ik zo'n 100 mensen die ook de inburgering tot zich hebben genomen. Daarmee de taal hebben geleerd. En tegen elkaar hebben gezegd van we gaan ervoor. We gaan voor deze stad. En ik denk dat dat een hele belangrijke inspiratie is. Om te proberen, dames en heren, met al die 485.000 inwoners in onze stad samen stad te zijn. En dat is de drive van het college, niet van mij zozeer. Ik voer het beleid uit namens het college. Collega Bert van Alphen is hier aanwezig. En we kunnen dat allemaal doen op deze toon van binding en burgerschap. Dankzij de bezielende leiding van onze burgemeester. Die tegen de stad keer op keer zegt. Ik probeer gewoon als een brug te functioneren. En ik probeer mijn stad bij elkaar te houden. Er liggen uitdagingen. En die uitdagingen die zullen er altijd zijn. Maar we moeten juist proberen die uitdaging te tackelen. Niet vanuit de positie van oh jee, we zijn in de put. Nee, wij proberen die uitdaging te tackelen door te zeggen. Den Haag heeft heel veel te bieden. Den Haag is een krachtige stad. Die kracht, die was er hier. In de taal, in de normen en waarden, in de manier waarop we de samenleving voor elkaar hebben gekregen. In onze democratie, in de kernwaarden die wij koesteren. Maar die kracht is ook meegekomen door mensen, in dit geval van Curaçao en Aruba, die ook wat toe te voegen hebben. En ik moet u zeggen dat het wat dat betreft, dames en heren, voor mij een historische dag is. Dat wij de band met Curaçao en met Aruba vandaag een beetje extra in de spotlight plaatsen. Omdat wij als gemeentebestuur het belangrijk vinden dat we iets doen aan die herkomstlanden. Dat we tegen elkaar zeggen van we hebben iets te delen met elkaar. En dat kan expertise zijn. Het hoeft niet altijd geld te zijn, namelijk om vrienden te zijn. Het is inderdaad een vriendschapsrelatie wat we aangaan. En ik moet u zeggen dat ik ontzettend trots en blij ben dat ik namens het college dit beleid heb kunnen uitvoeren. En ik hoop dat dit een fantastische bijeenkomst wordt. En ik ben benieuwd natuurlijk naar de manier waarop de excellenties in ieder geval die overeenkomst zometeen zullen gaan ondertekenen. Hartelijk dank voor uw aanwezigheid, in ieder geval namens collega Van Alphen en mij hier vanavond. Ik wens u een inspirerende avond toe en wat mij betreft vandaag, maar ook morgen, keep the fire burning. De wereld is thuis in Den Haag. Dat zien we iedere dag. Het is een stad met een cosmopolitisch karakter. En daar mogen we met z'n allen trots op zijn. Maar Den Haag is ook de stad van Madurodam. En dan herdenken wij Maduro. Van Curaçao komend, die voor ons, voor het koninkrijk, gestreden heeft en daarvoor viel. En we herdenken Segundo Boy Ecurie, die als verzetstrijder viel op de Waalsdorpervlakte. Zo bijzonder zijn onze relaties met elkaar. We gaan nu weer een nieuwe fase in dat huwelijk. Dat heb je soms ook nodig. Dan kijk je elkaar weer eens in de ogen. En soms wel wat meer dan dat. En dan zeg je, oké, we gaan verder met elkaar. En we komen tot een samenwerkingsovereenkomst gebaseerd op die hechte huwelijksband. Den Haag wil dat met Aruba, wil dat met Curaçao. En die betekenis van die samenwerkingsovereenkomst is een hele diepe. Want die bevestigt de continuïteit van onze banden. En ik ben ervan overtuigd dat we ieder jaar, want dat staat geloof ik in die samenwerkingsovereenkomst, dat we elkaar ontmoeten. Dat gaan we ook absoluut doen. Ik hoop dat we dat ook een keer aan de overzijde kunnen doen. Dat we dan kunnen vaststellen dat die band hecht is
dat de afspraken die we met elkaar hebben gemaakt, dat we die wederzijds nakomen. En dat datgene wat we doen is in het belang van die grote gemeenschap, ongeveer 14.000 mensen die van Curaçao en Aruba hier naar Den Haag zijn gekomen. Het is al ons beide belang. Het is voor de plaats. Dank u wel. Excellenties, dames en heren, buonanotte, goedenavond. We zijn vanavond bij elkaar voor een bijzondere aangelegenheid en dat is de ondertekening van de overeenkomst tussen gemeente Den Haag en het eilandgebied Curaçao en de ondertekening van de overeenkomst tussen de gemeente Den Haag en het land Aruba. Het idee voor de overeenkomst komt voort uit het beleid van de gemeente Den Haag om met de landen van herkomst van haar inwoners identieke overeenkomsten te sluiten met het uiteindelijke doel om een beter begrip te laten ontstaan tussen de bestuurders en de burgers van de gemeente. Het erkennen van het belang van de landen van herkomst geeft een signaal af aan de inwoners van de gemeente, waar ze ook vandaan komen, dat hun aanwezigheid in de gemeente waardevol is en serieus wordt genomen. Daarom ben ik extra trots dat op dit niveau van de gemeente vandaag zo'n initiatief wordt genomen, waaruit blijkt dat er binnen het Koninkrijk, niet tussen de regeringen, maar binnen het Koninkrijk, tussen burgers, tussen clubs, tussen ondernemingen, tussen organisaties, genoeg draagvlak is voor een sterke en duurzame Koninkrijk. Burgemeester, wethouders, hartelijk dank. Ik denk dat deze overeenkomst vandaag onderstreept wat ons allemaal samenbindt. En wat ook zoveel inhoud geeft aan wat op het monument van het statuut staat. Steunend op eigen kracht, doch met de wil om elkaar bij te staan. Hartelijk dank. Goedenavond. Buonanotte, dames en caballeros. Me Arubiano nang e Antillano nang presente a noche. Met de kere ko e calor, ku gasaghaber a pape DJ. Te calor radiante, kutahasi, kunos amigo ng inos paisano ng Holandes, ta sinti, ku nos aporte, na lo cual ta forma reino holandês, tu aporte, ku ta refleja un corazón, ku hopi amor, un consciência, ku hopi simpatia, e mais cultura, un momento ku Antillas e Aruba e Holanda po celebrar na momento o dia 10 de outubro, junto nos determinar um destino novo de união com harmonia para todo isso e todo o país que forma parte do Reino Holandês. Viva Holanda, viva Aruba, viva Curaçao, viva Reino Holandês, viva nossa reina e que Deus bendicionar nosso reino e cada que viva de nosso Reino Holandês. Obrigado.